We treffen René Haken in zijn appartement in Ljouwert. Meestentijds riet hij op en del naar zijn vrouw en baan in Drenthe. Uit zijn op de lange dagen. Als we 2 keer trainen, dan rijd ik niet op en neer. Want dat scheelt toch reistijd en in die reistijd en ook slaaptijd. En dan kun je toch ook hier een aantal dingen gewoon prima doen. Haken is nu 2 man trainer van Cambuur. Hij is waarom in de voetbalverhaal na zijn ontslag bij Twente in oktober. Zijn dagelijkse routine wordt weer vuld met voetbal. Elke dag rond 8 uur samelt de technische staf van Cambuur hem op het stadion. Daarna begint eigenlijk direct het overleg over de training van vandaag. En dan volgt de rest zich vanzelf op. En die gordel is trouwens die van jou, hè? Dat snap je. Ja, dat... Het is nog rustig in het Cambuurstadion als de trainers uiteenzetten met haar een tarriering voor de training. Morgen. Eerst wordt speler voor speler besjoen hoe fit als ze binnen en of ze de hele training meedoen kennen. Daarbij scoren ook de fysieke trainers van de club on in de trainerskamer. Dat besluit wordt de oefensessie van de morgen erop raad, zodat Elsenien op tijd het veld op kan. En nu is nog even de puntjes op de i en dan kunnen we zo naar buiten. Vaak bad het in de voetballerij dat trainers haar een eigen assistenten meenemen naar je nieuwe club. Dat geldt net voor Haken. Hij werkt het gear met de trainers die het er al zitten. Een gearwerking die het van het begin al goed rint. Ja, dat was direct wel een goede klik, zeg maar, onderling. Gewoon als personen zijn. En dan voel je je ook snel op je gemak. En daar heb ik mede aan hun te danken, dat ik snel opgenomen ben in de staf. En dat ik op die manier ook goed om me heen kon kijken hoe alles hier reilt en zeilt. En het bevalt van beide kanten. Neven zien assistenten Jan Bruin en Sipke Hulshoff past Haken goed bij de club. Het is een nuchtere drint en dat is een goede combinatie met de volksclub die het Cambuur is. En ik denk die nuchterheid die past heel erg goed bij de trainerstaf hoe die er nou in kan zitten. En zeker bij deze club. Door maar normaal, dan doe ik nog. En dat is denk ik het motto wat bij René past. René is niet iemand die alleen maar wil inzakken en af wil wachten. Dus ik denk dat je dat hier ook niet moet doen bij ons in het stadion. Die willen graag aanvallend voetbal zien, strijd. Kun je er wat u vinden, René? Ja, ik kan natuurlijk de legend niet tegenspreken. Hè. Dus dat zou dom zijn. In het verliezen werken Haken onder oren gear met Erik ten Hag, die nou trainer van Ajax is. En met Art Langeler, de bondscoach van Jong Oranje. Het binnen trainers dat Haken nog altijd contact mee had om van alles over het voetbal mee te bespreken. Ook op het moment dat je weer de kans krijgt om eventueel bij Cambuur hoofdtrainer te worden, ga je toch contact zoeken met hun. En ook met Ron Jans bijvoorbeeld ook. Zo van hoe kijk jij er tegenaan van de buitenkant? Ik heb dit beeld, hoe kijk jij er tegenaan? En met dat soort klankborden dan vorm je je mening en maak je ook je keuzes. En de kar voor Cambuur is in de ergen van Haken een goeie west. Ek Jonken en Veld vindt hij heel tijd meer zijn paard in Ljouwert. Afgelopen zaterdag na de training ben ik voor het eerst in het centrum geweest. En ik heb daar bij het Broodhuis, heet dat, geloof ik. Ja, daar heb ik geluncht samen met mijn vrouw. Ja, en dan krijg je ook de eerste indrukken van de binnenstad. En aan de ene kant zie je veel winkels en aan de andere kant zie je veel barretjes en restaurants. En dat ziet er leuk uit. Het seizoen van Cambuur wordt in elk geval nog zo'n competitiewedstrijden. Nee, competitie is nog altijd helder. Maar daar zal het beter matten, want Cambuur wil voort. Voort uit die Grieze middenmoot van de Jupiler League. We willen een stap hoger, want wat zeg maar, nu de plek van Cambuur is in de Jupiler League, dat is niet waar Cambuur voor staat. En dat is ook niet wat we willen en dat is ook niet wat mijn ambitie is.